Mevrouw, Jimmy wil dat ook van u. Wat? Jimmy is jaloers. Jij ook? Houden van. Jongen. Na 22 jaar doet hij niet veel meer, hè? Maar nou heb ik er een gevonden, hè? Fantastisch. Oh. Hou hem vast, hou Ja, hem ja. vast. Ik ga ook een plaatje maken. Fantastisch. Ik heb een lelijke man en een mooie BMW en elke dag rijd ik ermee. Als je klaar is, hè, mag ik je dan komen optreden? Dan mag jij hier komen Oké, optreden. afgesproken. Met je mooie BMW en je lelijke man, of wat was het? Ja, ik heb Oké. een lelijke man en een mooie BMW en elke dag rijd ik ermee. Waarom kijk je nou naar mij als je zegt ik heb een lelijke man? Ja, hij is de knapste, hè? Voilà, oké. Dank u. Ze kunnen niet allemaal even knap zijn, of niet, jongen? Ik ben eigenlijk blij dat je eerlijk bent. Ja, dat ben ik altijd. Oké. Oké, maar het mag er ook zijn. Gelukkig raak ik nog van de straat dan. Merci, schat. Hola. Ik ben helemaal de kluts kwijt eigenlijk.